SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today. Jelle, gisteren werd bekend dat je volgend jaar bij Flevo Boys gaat voetballen. Wanneer en hoe ben je door Flevo Boys benaderd? Zo, ik denk nu een kleine maand geleden. Ja, toen belde Adjen Postma, die stuurde eerst een appje. Mag ik je bellen? Toen heb ik ja gezegd en toen heeft hij gebeld. Toen hebben we denk ik een half uur tot drie kwartier gesproken. Voelde goed. Later ben ik nog een keertje bij Flevo Boys geweest. Op gesprek met de voorzitter en Rick van der Bos. En wat was de concrete vraag die ze stelde? Of ik een nieuwe spits wil worden. En toen heb je erover nagedacht? Ja, eerst, allereerst dacht ik van, ik weet niet of ik daar zo welwillend tegenover sta. Later dacht ik, nou weet je, het is wel op niveau nog voetballen en de kans op meer speeltijd. En toen werd het toch een stuk aantrekkelijker dan ik eerst gedacht had. En welke toezegging heb je dan gekregen van deze mensen omdat je bij Flevo Boys wel in de basis staat? Ja, toezeggingen krijg je nooit natuurlijk. Ik zal er hard voor moeten werken, net zoals ik dat hier moest. Eén voordeel is misschien, hun trekken mij aan en dat doen ze niet om mij op de bank te zetten. Tenminste, dat is uit het gesprek gebleken. Dus ik ga ervan uit dat als ik mijn best doe en in het team pas, dat ik wat meer aan spelen toekom als dat ik hier doe. Maar hebben ze wel gezegd dat je aangetrokken bent als eerste spits? Ja. Dus dat is duidelijk. Ja, maar dat moet ik zelf bewijzen. Kijk, je kan als aangetrokken worden als eerste spits en niet presteren, dan duurt het niet lang voordat je ernaast gezet wordt. Een Urker speler die naar de rooie, zoals ze het hier zeggen, in Emmeloord gaat, die kan heel veel reacties ontvangen, ook negatieve. Ervaringsdeskundigen daarin zijn William de Boer en Dick Hakvoort. Heb je met een van hen contact gehad en wat heeft hij dan gezegd? Ja, met beiden. Met William niet zo heel veel, eigenlijk na de tijd pas. Met Dick heb ik wel gesproken. Ik heb gevraagd wat het deed met hem. Hoe het er was. En hij zei, weet je, je moet wennen de eerste weken. Hij zegt, als je het wil, dan moet je het echt doen. Hij zegt, als je meer speeltijd wil. Hij zegt, ze zijn daar ook goed voor je. En dat maakt het voor mij wel een stuk makkelijker. En hoe zijn dan de reacties tot nu toe geweest? Tot nu toe zijn bijna, ik denk twee negatieve reacties en ik denk een stuk of 100 positieve. Dus ik mag niet klagen. Nee, dan mag je inderdaad niet klagen ten opzichte van het verleden. Want het is altijd wel een hele bijzondere stap. Brengt veel emotie teweeg, hè, bij de Urker supporters. Klopt, maar ik denk wel dat Urk Flevo Boys nu iets minder rivaliteit kent dan hiervoor. Vroeger was het echt, dan was dat eigenlijk niet, het kon niet, zeg maar. En nu is die stap denk ik een stuk, niet makkelijker, maar wel een stuk minder groot. En we kennen alle spelers van Flevo Boys ook veel beter denk ik dan voorheen. En ik heb nog niet heel veel negativiteit ervan. Jelle, je bent voor het elftal en ook voor de trainers altijd de ideale wisselspeler geweest. Als je daarop terugkijkt, zeg je dan van, ik had misschien toch meer voor mezelf op moeten komen op het moment dat ik wel presteerde? Ja, goede vraag. Ja, ik heb wel eens van een assistent trainer of iemand die trainer is geweest, gezegd heeft, weet je, je moet je wat vaker laten horen, aan de deur komen. Dat soort type ben ik niet. Weet je, ik als het goed is, stelt de trainer de elf besten op. En als ik daar op dat moment niet bij hoor, dan hoor ik daar niet bij. Dan kan ik alleen maar hard werken om er wel bij te komen horen. Maar ik ben niet iemand die ruzie gaat proberen te maken of probeert met praten in het elftal te komen. Maar had je dat achteraf wel wat meer kunnen en willen doen? Achteraf misschien wel. Misschien dit jaar niet, maar misschien sommige jaren ervoor wel. Ja, misschien dit jaar juist ook wel. Ik heb, we hebben een tijd lang een probleem gehad met scoren. Ik heb eigenlijk niet zoveel kansen gehad. Dus misschien had ik achteraf op de deur kunnen kloppen. Maar dat ik ook meer moeten laten zien op trainingen en in de wedstrijd dat ik in het veld kwam. Maar je was voor iedereen wel de ideale supersub. Wat is nou het mooiste doelpunt wat je als supersub gemaakt hebt? Of het belangrijkste? Het belangrijkste denk ik wel tegen, uh,
tegen vorig jaar tegen Heemdijker in de kampioenswedstrijd. Ja, of die tegen Flevoboys in de halve finale beker. Het mooiste is denk ik wel Apeldoorn hier thuis. Stappers thuis. Ja, dat waren wel twee mooie goals. Ja. En dan 11 jaar selectie, SC Urk. Wat ga je nou het meeste missen als je dadelijk op dinsdag en donderdagavond naar Emmeloord rijdt? Ja, de vrienden. Weet je, we zijn hier vrienden. En we zijn niet eens meer teamgenoten, we zijn hier echt vrienden geworden. En je kan hier grapjes maken, lolletjes maken. Je kent iedereen, je kent de mensen om de club heen. Ja, en dat zal allemaal nieuw zijn, dus daar zal ik aan moeten wennen. Dat is wel denk ik wat ik het meest ga missen. Ja, en ik ben dankbaar voor de tijd die ik hier gehad heb. Voor mijn medespelers, voor de staf die er door de jaren heen is gekomen. Maar ook absoluut voor de sponsors en de supporters die in de jaren die ik hier heb mogen voetballen altijd achter ons zijn blijven staan. Ja, dat zijn wel dingen die ik ga missen, ja. Weet jij wat er op 8 augustus 2023 in het oefenprogramma van SV Urk staat? Als ik zo raden mag, denk ik Urk Flevoboys. Helemaal goed. Kijk je er naar uit? Zo, ik denk dat er eerder wat verdedigers van ons naar uitkijken. Maar natuurlijk is het altijd leuk om weer terug te zijn. En als dat een oefenwedstrijd is, dan is dat ook nog niet, zeg je dat, dat je beide teams moeten winnen, maar dat er vooral veel geleerd wordt. Dus ik kijk er wel naar uit, ja. Goed. Jelle, in ieder geval, dank voor dit gesprek. Maar zeker dank voor al die positieve bijdrage die je geleverd hebt aan SV Urk en aan de selectie in al die jaren. En we zien je zeker nog terug als je een beetje op niveau uitgevoerd bent, denk ik. Zeker weten. Dankjewel. Alsjeblieft. SV Urk TV wordt mede mogelijk gemaakt door Alpha Producties, Totec Installatietechniek en No Milk Today.